Kan je zo verhuizen? Ja. Oh, geweldig. Ik heb voor mij ook nog ondergrond. Ja, maar je op de veld staan. Of je nou mee of je wel op de veld staan. Waar je nu je passeren mee? Ja. Moet je van opzij So how are you? So baby girl, looking now. I wanted you back. I wanted you back.